Noordwien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. Dames en heren, dit wordt een knaller. Etje Lip, Artje Lus en Rick. Leeuwarden, we gaan gas geven. Wat ben je een mooi fut, niet je? Ik hou van je allemaal. Leeuwarden legendes, hij stelt. Welkom in mijn stadje, geef nou even gage. Europaplein, Europaplein. Welkom in mijn stadje, geef nou even gage. Europaplein, Europaplein. Ik voel me brik, superrik, hij mee naar die natte piek. Ik kom uit Leeuwarden, vlakbij de Waarden. Ben niet alleen, dit is een trip, ben met adders in het lip. Zit zo lekker in die vel, dat ben mijn maten weest wel. Ricky, Artje, Etje, het is niet te geloven. Wij met de omen zeggen tegen de oude hoven. Oh, niet dan, jongen, ik ben wel wat wend. Ik heb de keutel altijd bij het schone end. Welkom in mijn stadje, geef nou even gage. Europaplein, Europaplein. Welkom in mijn stadje, geef nou even gage. Europaplein, Europaplein. Anneke kijkt al jaren over die fontein. Ze woont niet op een woonskip, maar aan het Europaplein. Ik ben bijna op de haak, ik krijg kriebels in mijn maag. Dus pienenbuk, ouwe gek, ik ben bijna op die plek. Hoe oud als ik ook word, ik wil naar die waterput. Voor geen goud wil ik die vut, dan ben ik nog zo blut. Gas geven, waar gaast heen? Kijk eens zo de mieter. Ik ga naar dik alleen te beer schieten. Vakantie is mooi, maar thuis komen het fijs. Wanneer ik Leeuwarden binnenkom via het Europaplein. Welkom in mijn stadje, geef nou even gage. Europaplein, Europaplein. Welkom in mijn stadje, geef nou even gage. Europaplein, Europaplein. Ik heb alles wat probeerd van Amsterdam tot in Weert. Ik heb alles wel geprobeerd van Amsterdam tot in Weert. Het gemis deed zozeer, waar was die waterval ook weer? In dit stadje geboren, ik vind het hier fijn. 058 Europaplein. Aan het einde van de rit is dit het positieve. Wat ik nog flik, ik mag hier altijd blijven. Het kan me niks meer schelen, want ik vind het hier fijn. Voor eeuwen en altijd mijn Europaplein. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien op deze radio. Het is de laatste van dit jaar en het begint een beetje een traditie te staren zo, want we sluiten dan aan met de Song van het Jaar. En dat is een initiatief van Friesland Pop en 3 voor 12 Friesland. En van die beide organisaties zit je beide in je persoon onder de tafel. Vrienden hier, wiens direct, vind ik hartstikke gezellig. Theo van der Veer, morgen de best namens Friesland Pop. Dankjewel. Hoe is het? Ja, best. Ja? Ja. Mooi, wie de mooi poppen hier? Ja, denk ik wel. Ja, gebeurt een soort. Ja, doe ik druk natuurlijk mee van alles. Ja, altijd. Ja. Iedereen. Gaan we straks verder over praten. En namens 3 voor 12 Friesland, maar kan ook Sisse Jesse? Friesland is goed, maar Friesland is natuurlijk helemaal prima. Jesse de Jong, du bent namelijk, ik het heel hier druk denk ik met popmuziek. Wat vriend wie het voor jou? Een heel erg mooi jaar. Het eerste jaar dat ik als hoofdredacteur helemaal bij 3 voor 12 Friesland actief ben geweest. En dat maakt het wel dat ik echt het idee kreeg van wat er eigenlijk allemaal spelen binnen de muziekwereld in Friesland. En het voelt me echt op dat er echt een hele hoop muziek uitgebracht werd. Ja, en er wordt een heel product muziek maken. Hè? Dus, er zijn een heel soort initiatieven, hè? Valt me altijd op. Ja. Zeker ook het vergelijken met Drenthe en bijvoorbeeld een Grains. Stadgrains is enorm natuurlijk, maar daar boetenom is denk ik Friesland volle actiever, had ik het idee. Maar wat is die indruk daarvan? Dat vind ik een moeilijke. Ik denk, eigenlijk dat ze beide eigenlijk wel hun aandeel erin hebben. Ja, want uit Grains komen fantastische groepen natuurlijk, hè? En muzikanten. Zeker, ja. Daar ben ik weer dan soms ik act die bepaalde, bijvoorbeeld een band die heeft dan een zanger uit de Grains en dan weer een paar leden uit Friesland bijvoorbeeld. En dan is just ik dat dan weer juist heel erg goed samenspelen met elkaar. Theo, hast du hoogtepunten, dieptepunten? Mooi concert, mooie cd. De hoogtepunt is natuurlijk de muziek die ik zelf uitgebracht heb. En op tour wist dit hier, met Moonloops als tourmanager. Hoe wie dat?
Ja, weer prachtig. Ja, ja, waaronder als hoogtepunt misschien wel een optreden in Noorwegen. Dat wie fantastisch. Aanrieden, maar hartstikke genoten. Hoe reageren ze op haar? Want ja, het is natuurlijk een artiest die uit Friesland en Nederland wij. Bij u is het redelijk verneemd nog wel, maar daar helemaal net natuurlijk. Nee, dat werd goed ontvangen, ja. Men vond het mooi, ja. Ja, het is een fantastische zangeres. Zeker, ja. En het is een hele apart, ja, het is helemaal van no, hè? Maar ze maakt echt wel muziek dat bij dit tijdsbeeld past, hè? Klopt, ja. Maar goed, dus dat weer een hoogtepunt. En ja, er is dat soort gebeurd. Ja, we komen er allemaal op. Ja, dat denk ik wel. Is Europaplein zo'n hoogtepunt of niet? Ik vind dat een hartstikke mooie persiflage natuurlijk. Hè. Ik bedoel, het officieuze volkslied van Lauwert, denk ik nou. Ja, ik heb letter is er vervolgens komen Brabant hier nou niet een Europaplein, maar een gelijkens nummer, maar dat weer langzaam mooi natuurlijk niet, hè? Maar ja, nee, dit sting als een huis in. Aatje en Etje Lip. Ja, Ricky, hè? Ja. Nee, dit weer volgens mij een hele geslaagde persiflage. Nou ja, en het verhaal Joost natuurlijk. Ja, klopt. Ja. Is er nog wat Fries aan Joost? Of is dit inmiddels gewoon een landelijke of misschien wel een internationale ster? Ja. Die op een gegeven moment de regio toch wel ontstiegt? Mag ik het zo zeggen? Dat denk ik wel. Ja, hij stekt natuurlijk net onder stonden banken dat er uit Friesland komt. Dus dat is wel mooi daarvan. Daarom, maar het is wel een landelijk artiest. Ja, ik denk, Joost doet maar skatelid naar wat is in de media. Het zit terug. Wat een fenomeen, hè? Ja, bijzonder. Hij nummer 3 voor 12 nog wat extra's. Oerdien, meidien, hoe zijn Joost, dat hele verhaal? Nou, net echt een hele hoop extra's, omdat het ik wel heel erg breed overal opmeten werd. En wij binnen er ik wel echt voor de beginnende artiesten natuurlijk. Nou ja, en je komt ook uit de VPRO-hoeken. Hè? Ja, precies. Ja. Daar is het ik aardig omkomen en besprutsen. Maar ja, je maakt het wel allemaal mooi. En de nummers die hij dan uitbrengt, zijn natuurlijk Europapa. Maar ik daarna Luchtballon die hij uit werd bracht. Die hebben natuurlijk ik wel mooi om in zijn lijstjes en zo. Dus het is wel een artiest die we nog steeds meenemen in alles wat we doen. Wat vies van het fenomeen, Joost? Nou, ik vind het heel erg mooi dat zo'n artiest eigenlijk zou erg kan trobrekken. Want ja, er zijn natuurlijk een hele hoop artiesten in Friesland, maar ja, Joost is toch wel iets aparts, iets unieks. En ik denk gewoon dat je zo'n iemand net zo snel weg in vindt. Nee, qua creativiteit, qua uitstraling. One of a kind. Mag ik het zo zeggen? Ja. Geen kopie. Beginnen wij de volgende muziek bij deze speciale uitsturing. De laatste nogmaals van het uur wat Noorderwind onbelangrijk op de radio. Internet gaat natuurlijk wel mooi terug. En elke keer staan we stil bij de song van het uur. We hebben natuurlijk bij deze omroep de Frieske Top 100. Landelijk hebben we de Top 2000. Maar er is nog volle meer in deze provincie uit de popmuziek. Vooral Engels, Nederlandstalige en alle oortalen die je maar kiezen willen. Daar staan we hier bij stil. Straks praten we nog even een oer, die verkiezing. Maar eerst maar even naar Mr. en Mrs. Een Fries duo. Engelstalige country. Americana is het wat, hè? Ja, dat klopt, ja. Ze zijn al een hele tijd onderwijs. Ze maken al heel erg lang muziek volgens mij. Ze hebben een hele hoop optredens die abonneren. Maar dit hier weer echt pas het eerste jaar dat ze echt nummers gaan uitbrengen. En ze brachten 4 singles uit, wat echt best wel een hoop is voor een beginnende artiest. En Find My Way kreeg echt een hele hoop airplay. Bij Omroep Friesland natuurlijk, maar bij landelijke zenders. Radio 4 viert volgens mij een enorme hit. En het leek dus echt een hele veelbelovende toekomst te worden voor dit duo. My hope today, I'm lost and filled with pain. I believe my pain and sorrow, it will bring a new tomorrow. I will hold on and find another way, 'cause the dead end will guide me to my way. Hold on, my mother knows I will grow strong, just so I can feel my pain. So I will learn the way that life will flow. I will hold on and let it go. I will ride sky tonight to the moon
gun. I will hold on and find another way, 'cause the dead end will guide me to my way. Hold on, my mother knows I will. Go strong, just so I can feel my pain. So I will learn the way that life will flow. I will hold on. I will love, I will live, I will learn and will forgive. I will fall, I will feel, I will lose and I will heal my pain. So I will learn the way that life will flow. I will hold on and let it go. Find My Love van Mr. and Mrs. Duo hier uit Friesland. Wij wordt trouwens wel aardig. Ik ben echt heel Friestalig en dat kist ik weer in Engels uitspraak, want dat is vaak wel weer een voordeel, vind ik persoonlijk altijd. Zit je Broesman van de kast, zit je productioneel nog achter en ja, ze gaan echt de bewuste kar maken om echt landelijk te gaan. Radio 4, zij is leven Jesse, en dus de media begint het wel wat breed op te pakken dit. Ja, dat klopt. Had dit potentie, denkst? Ik denk dat het zeker potentie heeft, maar ik heb dat ik van plan ben om nog Frieske muziek uit te gaan brengen. Dus ik ben wel benijd hoe dat dan zou gaan in de nationale media, of dat dan ik weer oppakt zou worden. Ja, of een Frieske en Engelse release, dat ken ik nog. Dat ken ik nog, ja. Een A- en de B-kantjes zijn. Ja. Sommige system, ja. Dat is old school, hè? Ja. Denk je Theo, hoor, want die brengt regelmatig nog wel eens wat LP's uit en dat soort zaken. Klopt. Daar komen we straks nog wel over te spreken. Eerst maar even de aanleiding van deze uitsturing. De special, zeg maar. Song van het Ier. Klopt. Hoe lang bestaat het nou eigenlijk, Theo? Want toen had je het betocht, hè? Ik heb het betocht, ja. Het is in mijn hersenpan ontsproten. Nou, dat is prima. Ja, daar toch? ben ik op blij mee. Ja. En het is, Maar het hoe is, best erop gekomen? Nou ja, landelijk ding het natuurlijk al jaren. 3 voor 12 landelijk. En ja, er kwam op een gegeven moment zo'n soort uit. Ik denk, ja, dat moeten we bundelen in een lijst. Ik ben een lijstjesman. Dus, Ja, is dat leuk? Ja, dat is heel mooi. Tenminste, dat vind ik. Mijn leven bestaat uit lijstjes. Dus ik ben net weer. Maar ja, dus zou ik daarop komen dat een lijst samenstelt van alles wat er uitkwam. Ik denk, dit is de... Ik weet het eigenlijk niet. Is het tel kwijt? 4e of 6e keer? Ja. Ja. Nou, het is een beetje traditie ontworpen. Ja. Kist merken dat er een heel soort geweld om die Frieske top 100 in Friesland, maar daar hoe hinnen nog eens die top 2000. Dat krijgt er nog wat aandacht voor, denkst je? Of wat is die ervaring wordt nou daar? Ik heb niks jij toen. Het ben al je listjes, hè? Ik heb niks momenteel. jij toen top 100, Friese top 100 Willem. Goed zo. Het leven eruit alleen maar om de song van het dier. Ja. Nee, maar ja, er is wel wel aardig deel, dacht ik. Door de muzikanten zelf, die proberen hun achterban te mobiliseren om te stemmen. En dat volgens mij is dit wel een redelijk begrip. Mensen binnen wel blij mee als ze in de lijst in. En we proberen natuurlijk zo breed mogelijk en zo volle mogelijk artiesten hier in mooi te pakken. En de komst aan om de song van het dier te schreeuwen. Leeft het wat onder de artiesten? In die zin, bestaat het Frieske gevoel nog wat onder de jonge generaties of net? Of is dat echt wel een mengvorm worden? Ze staan Lout is een metropool natuurlijk, hè? Dus dan... nee, maar... Ik denk dat de generatie volle makkelijker Grijns Amsterdam. Ja, en dan, dat is een oors naar de wereld. Dat vind ik alleen maar positief, Ja. hè? Daar gaat het net om. Er is wel zoiets als een scenevorming hier in Lauwert, heb ik Toch het wel. idee. Ja, en... Die drive was natuurlijk de ja, academie, Neushoorn. ja, en artiesten stiep je elkaar en zie je elkaar op en werk je met elkaar samen. En ja, dus dat zie ik vaak wel bij de Kleine Prijs van Friesland. Dat mensen elkaar, bevriende bands elkaar stiepje. En... ja, dat is wel heel leuk om te zien. Dus ik denk wel dat er echt iets gaande is. Ja. En dat is wat we hebben het krijgen hier in Oegreens. Ik denk dat dat minder in Greens is echt een scene. Dat is Vera en daar ben je een beetje uitschitters. Maar echt een scene kan ik daar niet echt gewaar worden. Is in dat opzicht wel voordeel dat het alleen wat lidskaliger is hier in zijn provincie als Friesland? Ik denk dat het wel echt een ons kent ons wereldje is hier. En dat maakt het eigenlijk heel erg gezellig. Ja. Maar heel erg mooi. Ja. Grensland, de stadsgrens is al 2 keer zo groot als Ljouwert intussen. Hè? Ja. Dat zit ik merken in hoe mensen met muziek omgaan en mij elkaar kennen en net. Hè? Dat is hier al nog op een kreeg wat hoger niveau, denk ik. Hè? Ja, dat klopt. Dat kan een voordeel dus wezen. Zeker. Ik denk zeker dat daar wel echt een voordeel in zit. Dat je beter connecties om kennen gaan, maar de meesten, waar je echt dingen via de maatje kennen. Ja.
Ik denk dat er, de infrastructuur je misschien krijgt iets meer voor oprent. Maar organisaties als Friesland Pop, Popfabriek en platform Popmuziek Friesland. Er worden heel soort kansen geboden aan jonge artiesten. En nou, dat mis ik, of ik zeg het net, in Greensland minder tenminste. Dus wat dat betreft een dikke hoera voor deze drie organisaties. Nou ja, en we willen wat talent hebben. Want dan moeten we naar je mensen komen. Die met leuke dingen doen. Die met creatief wezen. En dan kunnen we mooi naar de volgende plaat van Give and Ski. Want ik denk dat zo'n voorbeeld is. Een jongen met talent. Die helemaal van deze tijd is, denk ik. Met zijn muziek. En ja, die wordt dus ik oppakt door deze organisatie. En dat mij ondersteunt om naar een hoger niveau te brengen. Ik bedoel, hij is begonnen in de kleine prijs van Friesland. En nou bemoeien meer organisaties zich ermee. En dat komt zijn jongen alleen maar ten goede. Ik bedoel, volgens mij hebben we het vorige jaar ook al gehad. Dat de hip-hop scene hier ook heel bloeiend is momenteel. Ik krijg genoeg aandacht. En was de aandacht juist dat groeit net, is het dan. Ja, meestal wel. Ja. Hast je wat met deze muziek, deze? Yes? Ik heb er persoonlijk net een hele soort maar ik vind het wel heel erg mooi om te zien hoe vol het groeit in Friesland. Want het is in de Randstad wie het al volle grutter, hier het idee al heel erg snel. En dat begint, de oude heren ik echt zat te wijzen in Friesland. Dat het gewoon steeds grutter wordt en dat is heel erg mooi. Ik kan niet meer zijn als hoe ik was. Nog ver te gaan, de weg is lang. En al weet ik niet waar ik ben. Ik luister goed en volg de stem. Dat iedereen niet maakt fouten. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Dat iedereen niet maakt fouten. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Die engel om mijn schouder blijft me zeggen van: kom luister naar mij, ik ben hier, aan je rechterkant. En nee, ik ben niet dom, nee, ik ben verre van. Het is niet eens een keus, maar ik doe het en verpest het plan. Want de stem is luider aan de linkerkant. Tuurlijk moet ik zitten op de blaren als ik billen brand. En al die keus bracht de schade aan de binnenkant. Ik denk steeds vaker aan het verlaten van het kikkerland. Want emoties gaan van hard naar mijn hoofd. Voor die engel om mijn schouder ben ik vast niet meer doof. Want emoties gaan van hard naar mijn hoofd. Voor die engel om mijn schouder ben ik vast niet meer doof. Ik kan niet meer zijn als hoe ik was. Nog ver te gaan, de weg is lang. En al weet ik niet waar ik ben. Ik luister goed en volg de stem. Dat iedereen niet maakt fouten. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Dat iedereen niet maakt fouten. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Ja, ik weet nu wel. Als je niet luistert naar die engel, wordt je leven een hel. En ik weet niet wat je denkt, het lijkt nog steeds op een hel. En daarin heb je gelijk, ligt niet alleen aan jezelf. En ik weet wat het is, loop in mijn leven met schade. En ik ben vaak te streng, ik neem mezelf weer kwalijk. Maar het is een stem op links, beter stop niet meer praten. Want ik wil al mijn shit gewoon niet zelf bepalen. Je beter dat je luistert naar rechts. Dan ga je langzaam uit de duisternis weg. Het maakt niet eens uit waar je bent, luister goed en volg de stem. Ik kan niet meer zijn als hoe ik was. Nog ver te gaan, de weg is lang. En al weet ik niet waar ik ben. Ik luister goed en volg de stem. Dat iedereen niet maakt fouten. Ook ik was doof voor die engel om mijn schouder. Engel op mijn schouder, Give and Ski. Een van de, best wel behoorlijk protte goede talenten in de hip-hop en de rap sfeer hier in Friesland. Zie maar even op YouTube, want er zit nog een mooie opname van Oran de Wikke van Noorderwien. Toen hebben we Alexander Moto nog te gast. Zo'n exponent van de jonge generatie die het productioneel en ook muzikaal vooral hele goede dingen zet. Jesse, hip-hop. Net helemaal die ding. Wat is wat in ding trouwens? Ik vind de singer-songwriters goed, maar ik vind bandjes die zeg maar de sound van vroeger weer rondbrengen, daar word ik heel erg enthousiast van. Ja, correct. En zit er wat in de alternatieve hoek of maakt het er net zo vol uit? Bestaat alternatief trouwens nog, eigenlijk? Ja, wat is alternatief? Nou ja, ben ik wel ouderwets ontworpen bij worden. Dat denk ik niet. Ik denk dat het heel erg goed monetief maken is, Willem. Nou ja, maar ik kom uit de ouderwetse VPRO-hoek, West toen ook zit. En de VARA, daar zit wel een bepaalde sfeer omheen vaak natuurlijk. Maar bestaat die skating nog tussen alternatief en gangbare mainstream? Volgens mij rent het al je wat terug in het zeurig. Dat gevoel heb ik wel. Ik merk ik wel van dat een band soms het ik wel moeilijk vindt om zichzelf te omschroeven wat ze nou maatje. Omdat
Dat ik denk, ik wil mezelf net in een hoekje drukken, maar eigenlijk wil ik meerdere dingen tegelijk in proberen. Dus dat vind ik wel heel erg mooi. Ja. Heb je een keuzestress bij 3 voor 12? Hoe waard je een bol of geen omdenken jou? Maar hadden we niet een pro-bad van verhaal? Dat vind ik wel. We doen ik iedere maand de Van Friese Bodem. Dat is een artikel maar een playlist. Samen met Friesland Pop doen we dat. Ja, ik ben heel blij met die playlist trouwens. Want daar ontdek ik een heel soort nieuwe Frieske werkwerk. Dus bij deze wil ik even publiekelijk Jim dank daarvoor zeggen. Ze zeggen, want u wist alles. Nee, ik weet een paar mensen die dan ik ben een heel proto wit. En daar ben je hem zeker een mooi voorbeeld van. Hoe zwiel je hem al even bij elkaar? Hoe zit dat eigenlijk? Dat komt het eigenlijk op de helft. Zie ik gewoon alle muziek eigenlijk uit van wat eruit komt. En dat verzamelen dan in zo'n playlist. En dan screwen wij van 3 voor 12 ik nog 4 verhaaltjes over artiesten die maand een nummer hebben uitgebracht. Ja, want hoe modern ik misschien ook kom. Wat ik zie wat ik een nadeel vind is sommige mensen zijn alleen op Instagram met 2 zinnen. En ik probeer je wel eens wat te onderzoeken. Dus dan jerk iets, een demo. Ja, dan ben ik uren bezig om nog wat informatie ergens voor te krijgen. Dan kan ik eigenlijk niks vinden. Nou, fijn als het zo is, want daar heb ik wel eens les van inderdaad. Nou ja, het is een beetje toen ik bij de omroep begon en daarvoor nog bij de VARA Radio Truiden, moest ik voor de biografie nog de platenmaatschappij bellen, letterlijk. En dan faxten ze een biografie. En ik denk die tijd is soms haast weer waarom. Want die kids die screwen niks meer op Instagram. No? Dus, nee, dat is wel jammer inderdaad. Ja. Dat wel. En, heel mooi. Maar, mooi vorm jou. Maar what's the story? Dus, daar ben we zo benijd naar. Maar ik ben wel blij met 3 voor 12. Zeker met de nieuwe releases. Zou best ook Anna Spark komen of net? Ja, zeker. Daar hebben we toen ik een stukje schreun. Zij wennen het inmiddels in Utrecht, maar ze heeft wel echt Frieske roots. En ze heeft eerder nummers in het Engels uitgebracht, maar ze heeft nou voor het eerst een Fries nummer uitgebracht. En dat vond ik eigenlijk wel heel erg interessant, want waarom maak je die switch daarin? En dat we een gesprek wist dat ze met haar beppie gaan. En dat ging over de eenzaamheid die haar beppen op de oudere leeftijd met het maatje hier kregen. En dat inspireerde haar om er een nummer uit te schroeven. En daarin komt die eenzaamheid echt in naar voren. En ik denk dat het een heel mooi voorbeeld is voor jong en oud. Voor wie zich maar eenzaam voelt. Want de titel is altijd alles alleenig. Maar je hoeft het net alleenig te dwan. Alles kind stiekem. En alles maar stiekem. Ik lees in bed te dromen. Hoe kan het wezen dat ik wies ben? Ik tocht het door op slot, als ik het net meer weet. Leef je ik in die jermen, dan wil ik oos. Altijd alles alleenig, dat kennen wij. Zij stoot je mij, maar ik weet niet dat ik zo het als dat niet meer mij zo ken. Ik zal lang zo leven. Ik ken wezen waar ik ben. Wat maakt het alles toch goed? Met haar pop in de stad. Ik ben verdwaalde paard. Let er wel op. Altijd alles alleenig. Dat kennen wij. Zij dus dood je mij. Maar ik weet niet dat ik zo het als dat dit meer mij zo ken. Ik zal lang zo leven. En ik geloof dat ik mag mogen doen dat ik net zit op nou. Let de jaren maar geen mens kijk in mijn lippen stil. Altijd alles alleenig, dat kennen wij. Zij is dood je mij, maar ik weet niet hoe ik zo winter. Als we net meer wij zo gaan, ik zal lang zo leven.
altijd alles allinnig. Friestalig nummer Joert in deze aflevering van Noorderwien. Het waardje bracht er nog Anna Spark. En ze is intussen verhuizen, maar het is dus een Friesin. Maar in ieder geval een Frieske Beppe, dus mooi verhaal. En ja, ik denk een mooi voorbeeld is van de jonge generatie die mij hele mooie muziek komt zetten in ieder geval. En we draaien het Joert omdat we stilstaan bij de song van het hier. De kist nog op stemmen. Tot wanneer eigenlijk, Jesse? Snijn 22 december tot 4 voeren. Dan sluiten de stembussen. Oké, en we halen het aan. En waar moet ze wezen voor die stemmerij? Op de website van 3voor12friesland.nl. Ja, precies. En daar zit wel een aparte pagina bij. Staan alle titels erin? Of kun je zelf ook een titel toevoegen bijvoorbeeld nog? Dat ken inderdaad. Toch Theo? Daar is er nog meer van dat volgens mij. ken inderdaad, ja. Maar goed, let er even op, was er iets zest. Ik bedoel, meestal zetten vaak ik wel dingen erin die gewoon in de lijst staan. Dus of dingen nu te oriëren, of niet Fries artiesten. Hoe lang is de list eigenlijk? De pre-list, zeg maar. De longlist, een dikke 123 nummers krijg. Ja. En dat dekt ongeveer de lading in de provincie. Dat is wel ongeveer wat er uitkomen is. Of mis je hem ook nog hoe er een prot? Ja, je mist altijd iets natuurlijk. Maar ik bedoel, ja, die meesten hebben dan waarschijnlijk zelf ook net heel vol ondien om de bekendheid of de publiciteit op te zieken. Nee. Dus, maar een behoorlijk aantal. Ja. En dus voor elke artiest in een nummer, hè? Een uniek nummer. Dus niet dat er een artiest met 3 of jouw nummers in de longlist hier. Dus ja. Even over de winnaar. Wat gebeurt er mee? Die wordt natuurlijk miljonair en die geeft een Ziggo Dome uit verkeer in. Dat snap ik al wel, maar... Dat is ook kennen, ja. Is er iets voor de winnaar of de eeuwige roem gewoon? Sowieso de eeuwige roem, maar er is natuurlijk een award. Hè, want het is, de Friese Song van het Jaar is onderdeel van de Friese Pop Awards. Die binnen in januari, dat is 9 januari, in de Neushoorn. Dus ja, daar worden de winnaars bekendmaken. Waaronder de Song van het Jaar, maar ik de winnaars van de Friese Popprijs, Talent Award, videoclip van het jaar en de publieksprijs. Ja. En daar kan ik op gestemd worden. Oké, en dat kennen we bij de site van Friesland Pop? Ja, frieslandpop.nl. We kennen een dame, een Frieske dame, die komt bij een periode boet in de provincie wennet en een heel soort muziek maakt. En nog een beetje DJ is. Klopt. Pien Breusma. Pien Breusma, ja. Ooit begonnen als Blue June in 2012. Ja, een beetje singer-songwriter-achtig begin hier. Ze. Klopt. Maar het is een beetje, ze zei, ja, soort getransformeerd naar een soort producerskip haast, hè? Ja, heel moderne muziek van deze tijd, zeg maar. Was zo krijg ik als artist, dus ja. Maar ik denk dat de invloeden van singer-songwriter er nog wel in zitten. Dat inmiddels gesetteld in Haarlem. We beginnen wat van draaien, mijn Initial Talk. Wist daar iets meer van? Dat het gewoon een heel leuk nummer is. Ja, hè? Mooi. Ja. Dan draaien we met gewoon Weekend Love. Ja. Give me life, give me love, give me a beat.
En dan geef ik mijn Initial Talk. Mooi nummer, Weekend Love. Bij de omroep draaien we het ook regelmatig. Er zit al wat in dance weer een beat erin. Jesse, 3 voor 12 Friesland, dus hij is te leven. Probeer je toch wel wat jonge talenten al hebben op te pikken. Maar hoeveel mensen doen je hem dit op dit tijd? Want het is vrijwilligerswerk wat je hem doet. Maar worden we vaak wat grillig qua aantallen mensen die mij werken. Nou, we hebben wel een aantal vrijwilligers die wel aardig ik wat doggen. Wel echt een aandeel erin hebben dat er artikelen online komen. En het is binnen, ik namelijk de fotografen die een hele hoop doggen en de screwers die doggen ik een hele hoop. En ja, zonder hun kunnen wij gewoon net besteden. We kunnen gewoon nergens ondacht om besteden. Dus daar ben we natuurlijk heel erg dankbaar voor. Dat er steeds weer nieuwe mensen bij komen. Want dit jaar wien er ik echt wel een hele protte mensen die gewoon weer nij wien en gewoon echt interesseerd wien om de Friese muziek onder de aandacht te brengen. Nou ja, en ik mij dat vak van schreeuwen of fotograferen of recenseren, om je daar mij dwalen te horen. Hè? Dat is natuurlijk hartstikke leuk. Daar is nog altijd wel belangstelling voor dus. Ja, gelukkig wel. Ja, dat gaat natuurlijk ook in golfbeweging. Ja, natuurlijk. Ja. Want hoe zit het namelijk? 3 voor 12 Friesland is de onderdeel van een enorm landelijk netwerk. Ik begreep dat ze weer rondkomen op de radio. Landelijk? Ja, dat klopt. Op 3FM. Voor mij gaat Jasper Leidens het nou presenteren. En ja, ik denk dat het wel heel erg belangrijk is dat het gewoon op de radio bloedt. Want het is gewoon zangrut onderdeel wist van 3FM bijvoorbeeld. Maar gewoon ik uit het hele landschap van... Want er zijn zoveel artiesten die daar zoveel onhaan hebben. Dat ze daar onder de aandacht zijn gebracht. En daardoor ben ze reizende sterren worden door heel Nederland. Dus dat is heel erg mooi. Nou ja, daarmee is maar Friesland als een soort voorportaal van eventueel landelijk succes. is natuurlijk hartstikke belangrijk. Wil je wat Stewart vanuit een hoofdorganisatie? Of kun je hem hele grote vrijheid zelf? Hoe werkt dat? We hebben een hele hoop vrijheid. Maar ja, echt, het moet natuurlijk wel beginnende artiesten een beetje wijzen. Dus we gingen bijvoorbeeld de kast, dat doen we misschien minder snel doen, omdat die al heel erg groot binnen natuurlijk. Dus dat is dan minder interessant voor u. Maar ja, gewoon als het een beetje een beginnende Friese artiest is, dan doen wij daar sowieso wel, proberen wij daar een artikel over te maken. Ja, want ik kan me voorstellen, zat ik 5 per van Vlienen, van vroeger kende dat weer een hele uitsprut, een eigenzinnige omroep is het nog steeds trouwens. Dus ik kan me voorstellen dat we er dan wel een beetje in horen, die cultuur. Maar ja, we hinten alleen hoe dat verskoot natuurlijk. Het verskoot. Ja. Jongens, Beeldstar, een van de populairste bands. Dit hier, Vlienen hier, enorm upcoming. Hast u daar wat mij? Dat is een beetje hier een 80 rock, metal, dat sfeerke wordt, hè? Ja, echte rockmuziek, echt ouderwetse rockmuziek. En ze ben ik al een hele tijd onderwijs. Van 4 jaar ben ze bezig geweest, volgens mij, met het lang verwachte album dat ze in april, maart voor mij uit hebben gebracht hier. Ik kan show in de neushoorn dienen en ja, ze hebben gewoon een top hier gehad. En het nummer Burning After Midnight werd wel heel erg snel een publieksfavoriet.
Ik laat nog net een klassieker te nemen, maar het begint toch wel een beetje die kant op te gaan. Maar dit prachtige nummer van Bultstar. We gaan het goed met deze man. Burning After Midnight. En hoe vier komen ze in die Frieske top 100 mei? Dat nummer Au revoir, daar kiest nog op kiezen. Liek als de list waar wij Juwet oe hebben. En dat is een song van het hier. En dat is een initiatief van Friesland Pop en 3 voor 12 Friesland. Maar af en toe Bultstar en metal en rock ha, dan kan het misschien ook wel even een neushoorn ha. En weet je beetje maar, mooi dat streven best. Ja, goeie. Is maar even wat een bandje net, joh. Ja, te gek, net. Ja. Dit nummer die is niet raar. Nee. Kun je dat voorstellen? En nou, ik had heel vaak draait in Noorderwind, maar Jette kom hier heen. Er is redelijk aan niks, maar die gasten, hoe gaat het met de band? Ja, het staat heel druk. Hè? Het is Au revoir voor en Au revoir na. Maar die maakt natuurlijk nummer 1 op Frieske top 100. Dus mensen die er die in gaan, ja, even stemmen. En voor de rest, ze zijn genomineerd voor Talent van het Jaar. Voor Friesland, bij het Popgala Noord. Nou, en een paar Eurosonic optredens. Ja, zeker. Een stuk of 3 Eurosonic optredens. En dan is het februari maand, geloof ik, 6 even scrollen. En dan komt er echt eindelijk dan die debuutplaat. Dus ja. Ik vind het leuk. Er gebeurt weer wat in Friesland. En dan ook weer uit een hoeken dat je soms net verwacht. Want dit is gewoon old school. Heavy rock. Heavy rock, ja. Ik mag het nog hard rock nemen. Maar heavy rock, het een beetje in die hoeken. Hè? Ja, Dus, dat is een voorbeeld als Mötley Crüe. Dus, ik geloof dat die jongens ooit betochten dat ze deze band zouden beginnen. Toen ze die film zagen, hoe Mötley Crüe. Maar die op Netflix zit, zo'n biopic. Dus en toen zijn ze wel weg zo'n band beginnen. Nou, zij is begonnen. Ja. Wat me net zei. Tenminste, dat wie wel heel erg rock'n'roll. Ja, goed. Mooi is de best. Want Bultstar is ook een van de bands die het optreden zullen in Neushoorn. Nou, meisje, er is maar even schaamteloze reclame voor. Er komt weer een mooi metalfeest, jongen. Hè? Ja, 20ste keer, Willem. 20 jaar. Ja. Ik weet nog wel 2004 die met de eerste editie en dan ben je dan in de Gloppen. Dan hebben we de Romein gang en nu zit van Peri in Neushoorn. Het is in de Gloppen begonnen. Ja. Ik wees mijn stichting Podium van Harry Muis. Die joeg me toen de kans om daar wat te organiseren. Autumn als headliner, maar ook bijvoorbeeld Temple of Eternities die toen op het podium. En die speel je nou aankomende TSJ weg. Hè? Het is altijd op toen nog net, maar het is nog altijd op Kriesnacht. Dus de dag voor het avondmaal, zeg maar, of het middagdiner. Ja, middagidee, ja. Ja, en dan als je hoe stuurt van Janne komt. Dus ja, maar dat is altijd het mooie. Want het meeste, dat publiek die had er misschien wat minder mee. Dus dan zeggen ze van, dan kan ik me eerst wat opladen. Ja. En dan komt het rest. Dus ja, het is wel bijzonder, ja. Want als het 20 jaar lang volhast en we hadden ook wel de coronaperiode tussenhand. Daar hebben wij nog een keer op Kriesnacht een uitzending online die, weet ik nog, maar Admiral. En uiteindelijk is het al begonnen gewoon een keer op het fietsje van Kalm op naar Kalm dat ik naar Holle hier. En een paar jaar later koers het uitvoeren. Dus dat is wel mooi, ja. Ja, en dan ben je maar 20 jaar verder. Ja, een mooi verhaal, ik. En toen had het dus eigenlijk mijn naam. Van de Gloppen naar Romein. Ja. En nou naar Neushoorn. Want gelukkig best in slag, want we zijn beide metal-liefhebbers. Om in Neushoorn nog steeds aardig wat metal en rock te programmeren. We hebben de programmeur natuurlijk van Neushoorn. Zeker, ja. Je hebt altijd in golfbeweging, hè, had ik het idee. Maar het leeft wel weer, ik ben meerdere podia in Friesland. Dus als die een wat meer doet, dan hakken ze misschien zelf meer naar de oors. Ja. En waarom we bewust keuze in maken om misschien wat meer de nieuwe metal bands te programmeren. Omdat het orenpodia misschien bijvoorbeeld de Iduna Draag een heel oldschool programmeert. Ja, dat is heel veel zin om hetzelfde te doen. En, nee, maar de concurrentie elkaar ook weer de tent. Precies. Dus dan nemen we een stapje terug. Ja. Maar het is wel een populair genre. En dan als Jost, toen ik hier in begin 2000 of zo, kwam wij in Ljouwert. Gebeurde het zo vol en dan intussen gebeurde er heel wat. Dan hebben we Into the Grave 3 dagen en noem maar op. Dus genoeg te doen. Ja. Komt er een prodenaaie metal bands omheen of net? Want we kennen natuurlijk ook een wereldje dat bijvoorbeeld aan een conservatieve kant altijd zitten had. Nee, er komt nooit. Bands hadden heel vaak moeilijk horen. Hè? Ja. Nee, er zijn een bands die stoppen ermee. En dan is het nu eindelijk tijd voor... En zoals de festivals, de Gutte festivals als Graspop en Wakken, die programmeren steeds meer metalcore. Batters Bring Me The Horizon. Nou, hier is vroeger echt naar mij omkomen bij de conservatieve metalheads. Want dat is wie viste naai. Ja, dat headline nou bijna op zo'n Graspop. En al je van die bandnamen, meestal die niks zeggen, maar ben al je meerdere woorden, zeg ik altijd maar. Bullet for my Valentine, Bring Me The Horizon. Dat 4 letters is, dan is het... En dan nou je met een lang hier, dat al je een patchje op is, hoor. Dus, ja, mooi. Maar er komt dus wat meer dynamiek in, eindelijk.
Ja, dat zal wel matten, want de Motorheads zijn er niet meer natuurlijk. Nee. En de Slayer stopte maar. Ja, dan moet je headliners komen. Ja, Dus, nou ja, die trainen nou weer. ja, kom weer terug, Jerry. Ja. Maar goed, die geldt zelf wel op. Uiteindelijk ben je erop. Ja. Nou, ik maak er gewoon heen. We kunnen net zonder, maar goed, dat is de story. Even, wat gebeurt er nou? Wat hij al is tegen? Ja, wat het mooie van deze editie is, altijd 10 bands. En dan heb ik een editie, we hebben eigenlijk gewoon 10 toppers. Dus ja, het is moeilijk waar met de inpenen, want ben al gewoon door de afgelopen jaren. En we gaan een plaat uitgebracht. Dus en er zijn nog 20 stuks van te krijgen. Dus mensen die dit nog jaren, die kunnen nog via www.neusum.nl keer nog een ticketkeerpje. En een ticket is een tientje. En dat tientje, daar krijg je die plaat voor. En dat is een oplage van 150 door via de Friese Vernieuwclub. Waar zit erop? Ja, er zit Admiral, Beeldstar, Burial Remains, Deadspeak. Stoffelijk omschot. Kan ik nog op stemmen trouwens. Friese Top 100. Ja, dat kan ik nog. Draver, kan ik nog op stemmen. Friese Top 100. Een protte Friestalige metalband trouwens. Ja, ik van de week ik zit er weer zo'n bewustwordingsmomentje. Ja. En ik dacht, verrek jongen, dus dan weer niet in Draver gaat. Maar nooit zo volle Friestalige metalbands gewoon. Hij is nog Kjeld. Ja. En hij is nog Ornaris. En dat hier 20 jaar verleden als dat zijn, hier is die echt compleet knettergek verklaren. Ja, heel apart. Hè? Dat gaat echt niet gebeuren in de metal. Nee. Nou, zo just het maar weer. Ja. Hartstikke mooi. Goed, plaat uit vinyl, hartstikke mooi dus. Ja. Hoe laat begint het? Het begint om wel 8 keer door. Eerst ben ik kwartier. Het is helemaal vergees. Dus mensen kunnen gewoon komen. 24 december. Het wordt dan oerwijl weer in. En als die plaat nog gaat, dan mag je even naar de website. Kost je een tientje. En dan heeft het echt een mooi stuk historie in hand. Dus ik zou zeggen, doe dat nou even. En ook is mooi gezegend de Christine, of niet? Ja, ik kies mijn 4 keer. Ik kies mijn hele familie aan natuurlijk. Met weer maat. Neushoorn en de Friesland Metal Night. Hartstikke mooi. Weet je, du hast nog een beetje vakantiebegrip, dus een noffelijke dagen nog even. Ja, dank u wel. Ja, maar ik moet er toch even weten, wat staat er tussen op? Frank Sinatra of is het toch wat licht metal-achtige ballads? Wat wordt er spelen bij het Chris Dene bij de familie? Nou ja, de familie, dat zit niet zo heel veel op. Maar thuis ga ik toch heel eerlijk zijn, de kerst nog iets top 100 of zo opstaan. Dus als je altijd maar in die harde muziek zelf zit, dan wordt het thuis wat rustiger. Dat is, dus het gaat net zo maal thuis. Goed, het feestje is daar dus in Neushoorn. De volgende band die wij nou draaien, zullen net spelen. Maar het is wel lekker pittig. Gitaar in ieder geval, Bad Luck Baby. En dat had alles met te krijgen met Joert. Uw speciale uitsturing rondom Song van het Ier. En dit is Bad Luck Baby en Roll the Dice. Toffe band, ja. Hij is al 2 keer in de studio hier in Noorderwienhoorn. Roll the Dice van Bad Luck Baby Jesse. Ja, het is lekker hè? Lekkere rock. Scheurt lekker terug. Ja, je bent je enthousiast van. Ja hè? Zo'n band, is het al in Friesland of verder? Kist je kwijt bij het landelijke 3 voor 12 verhaal of net? Wat denkst?
Ik denk dat ze daar wel naar het kennen werken. Ja, zeker met hun muziek. En het is natuurlijk Cat Haravan met haar band. En ze maken ik al muziek met haar vriendin Moonloops. Onder de naam Ammonia Caramel. Maar inmiddels heeft ze een hele band om haar heen verzameld. Onder de naam Bad Luck Baby. En het is Friesland eigenlijk verzameld met Groningen. En dan krijg je gewoon dit als resultaat. En dit hier hebben ze hun debuut-EP uitgebracht. Waar ik het nummer Roll the Dice dus op stond. Ja, fantastisch. Goeie zangeres trouwens. Heel goed. Ze is net heel grut of zo. Dus Nee. Net als je denkt van, nou, boel, die had automatisch een heel groot volume. Maar als hij de moliepen doet, dan Ja, dat klopt, ja. heel veel energie. Goed, we beginnen bij een van de platen dat je op stemmen kennen. Dus bij deze list die het centraal staat. De song van het Ier dus. Theo van der Veer, we beginnen Amy Misty. Wie, wat, hoe is deze meneer, mevrouw, is het maar? Een mevrouw, hè? Is een mevrouw. Amy Misty. Zij heeft een lange list ik hellen. Ze heeft kunstbende die een oud rond hier. Daar heeft ze de finale hellen. En dat was volgens mij wel een succes. Ze is er heel dankbaar voor dat ik Instagram mag geloven. Dus dat betekent dat ze Friesland won heeft. En ze heeft dus een leuke single uitgebracht. Een mooie single, Het Laatste Woord. Nederlandstalig, hè? Dus Nederlandstalig, ja. past helemaal in deze tijd natuurlijk. Klopt, de ja. vrouwtjes en de S10'en en de... Klopt, het klinkt dan weer net als vrouwtje. En dat is eigenlijk gewoon pre, want er is een heel soort wat tegenwoordig mooi surft op de golf. Of, hoe zou je dat? Nou ja, ik bedoel, op een gegeven moment hier we alle keer artiesten die klonken als Evie de Visser. En nu is het weer alle keer vrouwtje en S10. Dus het is wel fijn dat er weer een beetje een klassiek singer-songwriter geluid te jaren is. Ja. Ze moet je toch weer wat onderskieren. Ik werd van alles wat op een gegeven moment weer gewoon wordt. Ben ik mij die eens inderdaad. Goed, dit is ze. Amy Misty en het laatste Het is weer woord. zover. De woorden zijn gezegd. Onze visie is sterk. Maar ik ben aan zet. Ik zie hoe je kijkt. Spanning in je lijf. Ik voel geen spijt. Terwijl je glimlach verdwijnt. Wist je, ik ben je al voorbij. Maakt niet uit wat je zei, want ik heb toch wel gelijk. Wist je, ik ben je al voorbij. Maakt niet uit wat je zei, want ik heb toch wel gelijk. Je speelt op de man, omdat je niet zeggen kan. Geen voorbedacht plan, ik hoef me niet voor te bereiden. Ik weet wat ik kan. Je kijkt mij aan, voelt woede ontstaan. Ik zeg je kom aan, heb je me wel goed verstaan? Wist je, ik ben je al voorbij. Maakt niet uit wat je zei, want ik heb toch wel gelijk. Wist je, ik ben je al voorbij. Maakt niet uit wat je zei, want ik heb toch wel gelijk. Want jij deed de dingen die jij mij aan hebt gedaan. Maar weet, die dingen die zal ik ooit verslaan. En dat doe ik niet alleen. Ik heb mensen om me heen. En ze delen en ze spreken over de dingen die jij deed. Wist je, ik ben je al voorbij. Maakt niet uit wat je zei, want ik heb toch wel gelijk. Wist je, ik ben je al voorbij. Maakt niet uit wat je zei, want ik heb toch wel gelijk. Het laatste woord nemen we net al te letterlijk, want dat is een oren artiest hier uit Friesland bij. Amy Misty draait me in ieder geval in deze toch wel bijzondere uitsturing van Noordwien. De laatste van dit hier op de radio in elk geval.
En ja, je kunt nog altijd stemmen op de list der listen. Dat is dan even net de Frieske top 100 of de top 2000. Maar we hadden gewoon over de list van Friesland Pop en 3 voor 12 Friesland. Daar hebben we het in ieder geval over van Song van het Jaar. Als er nog geen nummer in dat rand. Jessie, even de komende hier. Hast nog grote verwachtings? Heb je nog bepaalde plan met 3 voor 12? Welke kant maakt het op? Of game gewoon lekker trouw wat je mee bezig bent? Wij zijn zeker van plan om lekker trots te gaan. Een hoop nieuwe artiesten een podium te hopen te kennen Jan in het nieuwjaar. In ieder geval mijn redelijke groep vrijwilligers dus. Ja. Dus dat gaat dus aan wel goed met 3 voor 12. Zeker, maar ja, we zijn natuurlijk altijd nog steeds op zoek naar nieuwe mensen. Dus mocht er iemand luisteren, meld je om. Want het is heel erg mooi om de Friese muziek op deze manier onder de aandacht te brengen. Theo, verdijk plan voor het nieuwjaar? Wat maakt het al je werk? Komen er nog mooie releases? Er komen sowieso weer wat mooie releases. Waaronder, om het dan maar even op Friesland te richten, een nieuwe plaat van Ammonia Caramel. We hebben het krijg ik al even nog hier. Dus daar zoeken we heel erg naar uit. En dan zijn er wat platen die... nog wat orenplaten. En ik ben zelf met een leuk project bezig. Dus, maar daar hoe letter meer, of niet. Dus ik denk dat het wel, het zal weer een nieuwsgierig en druk hier worden. Hast je al wel stemt op de Friese song of net? Ik weet net al dat mooi. Oh, ja. Dus dat moet ik haast nog even jaren. Jesse, dus stemst toen nog mij of zei je toen nee? Ik zit bij de organisatie, ik doe net mij. Nou, ik stem nou op dit moment net maar omdat ik zoiets heb van... Ik ben wel benijd van wat het publiek nou echt de Friese song van het jaar vindt. Ja, correct. Nou, het kan nog onder mij snijden, hè? Ja, tot snijden. Hoe laat is het? Wanneer gaat 4 voeringen in de stembussen dicht. Hartstikke mooi. Surf even op internet dus. En dan, waar komt er een heel mooi nummer uit. Je weet het maar nooit. Engelstalig, Friestalig of Nederlandstalig. We eindigen in ieder geval met Nederlandstalige muziek. Van een meneer die komt van origine van het Beeld. Wie begint op Beeld staat, maar hij komt ook van het Beeld. Sint-Arnhem correct te wijzen. Gaat hoe Vasket, je moet in Ljouwert. Talent hè? En een hele band ik trouwens. Zeker, een hele talentvolle band. En 2 jaar hebben ze hun eerste EP uitgebracht. En sindsdien is er een hele hoop verloren in het leven van de zanger van Vaske. Hij is inmiddels getrouwd en samen wonen ze in een mooi huurhuis. Toch speelt het uitgangsleven ik nog wel een belangrijke rol in zijn leven. En hoe deze overgangsfase eigenlijk in zijn leven had hij dus een nieuwe EP geschreven en die het Ik wil de nacht niet verlaten. Op de EP stiet ik de single Geen Manieren, die een persoonlijke favoriet van hem is. En dit nummer is ik al meerdere keren te jaren wist op bijvoorbeeld bij 3FM, dus het liep het wel een echte hit te gaan worden. Vaske dus en Geen Manieren. Jim beide, succes met de beide organisaties, Friesland Pop en 3 voor 12 Friesland. Ik neem het maar even officieel, zodat het dan te lezen is. Onttak meer en ik ben heel benieuwd wat de song van het jaar wordt, jongens. Ja, bij ik eigenlijk wel. Ja, doe ik heel veel succes maar in programma's. Alle dingen die ze zeiden, die zijn waar. Ik geef een kus en zeg ik maak het niet te laat. Loop de kroeg uit en het is al licht op straat. Ik zou je begrijpen als je mij nu echt verlaat. Ik word hard te ziek als ik jou niet zie. Weet niet wat ik moet. Ik probeer altijd meer dan mij te zijn, maar ik weet niet hoe. Ik heb geen manieren dan sneer op de maat. Ik ben hier de type die je brengt naar je pa. Op mij kan je niet bouwen, ik kom altijd te laat. Maar ik kan als geen ander houden van na. Ik kan houden van na. Ik kan houden van na. Een oude vos, ik ben mijn streken niet verleerd. Meer dan 100.000 keer deed ik je zeer. Ik ben een sukkel van mijn fouten, niks geleerd. Morgen doe ik het weer, morgen doe ik het weer. Ik word hard te ziek als ik jou niet zie. Weet niet wat ik moet. Ik probeer altijd meer dan mij te zijn, maar ik weet niet hoe. Ik heb geen manieren dan stier op de maat. Ik ben hier de type die je brengt naar je pa. Op mij kan je niet bouwen, ik kom altijd te laat. Maar ik kan als geen ander houden van na. Ik kan houden van na. Ik kan houden van na.
als ik jou niet zie, weet niet wat ik moet. Ik probeer altijd meer dan mij te zijn, maar ik weet niet hoe. Ik heb geen manieren dan stier op de maat. Ik ben hier de type die je brengt naar je pa. Op mij kan je niet bouwen, kom altijd te laat.